in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. De Nederlandse omroep BNN-VARA heeft vanaf vandaag een podcastserie klaarstaan voor iedereen die het wil luisteren. Het is een 6-delige serie over de moord op Helmin Wiels. Gisteren, precies 11 jaar geleden. Natasha Gibbs, Curaçaose journalist, werkzaam als programmamaakster in Nederland, is op zoek gegaan naar het verhaal achter de moord op Helmin Wiels. Hij werd op 5 mei 2013 op Marie Pompoen doodgeschoten. Er is een trailer gemaakt over deze podcastserie en daar gaan we nu naar kijken. Mijn moeder nam op en ik keek naar mijn moeder en ik dacht shit. Toen zei ik tegen mijn moeder van, leeft hij nog? En mijn moeder zei nee. En ik heb alles kapot gemaakt in mijn moeders huis. Op Curaçao is de politicus Helmin Wiels op het strand doodgeschoten. Hij was de leider van de grootste partij op het eiland, Pueblo Soberano. Het was gewoon een paniek. Iedereen, weet je, aan het schreeuwen, sommige mensen aan het huilen. Ons land is zijn onschuld kwijtgeraakt. De democratie heeft een enorme deuk gekregen. Dit is het verhaal over een moord die mijn eiland Curaçao al 11 jaar lang in haar greep houdt. De moord op de populaire politicus Helmin Wiels. De corruptie moet uit het land. Corruptie is ongehoord en corruptie ondermijnt de democratie. Hij wilde wel corruptie aanpakken. Ik voelde bij hem ook wel dat dat ook heel authentiek was. Ik denk dat er mensen in deze samenleving zijn geweest die daar nerveus van werden. Maar hoe ver ging Helmin Wiels in zijn strijd? En die zegt tegen jou, ze gaan mij vermoorden. Maar je kan het niet stoppen. Waarom kan je het niet stoppen? Omdat ik niet ga stoppen. Hij zei tegen mij, maandag knalt de bom. Voor de moord op Wiels werden uiteindelijk 3 mensen veroordeeld. Maar het motief is tot op de dag van vandaag onbekend. Kijk, iedereen op het eiland weet precies wat er is gebeurd. Ik kan je mensen laten interviewen die precies weten wat. Maar die mensen waren nooit gevraagd om een verklaring te geven. Moeten mensen heel dicht bij hem zijn geweest? En misschien voor de komende jaren zullen we dat ook niet zien of weten, maar het komt wel. Waar moeten we het zoeken, denk je? Dat is de elite van het eiland samen met een elite van Nederland. Maar dus zo'n scenario sluit u niet uit dat dat wel een laag nog daarboven kan zijn? Nee, ik sluit dat niet uit. Nee, ik sluit het niet uit, maar voor nu is dit wat het is. Curaçao bleef achter met een groot gemis en veel vragen. Om antwoorden te vinden ga ik, Natasha Gibbs, terug naar mijn geliefde eiland Curaçao. Kan het eiland ooit nog van deze moord herstellen? Je hoort het in de podcast Wiels de moordzaak. Vanaf 6 mei te beluisteren in de NPO Luister-app. De podcastserie is dus vanaf vandaag voor iedereen te bekijken. En we spraken daarom vanochtend al met Natasha Gibbs. Hoe ging het maken van een podcastserie over zo'n gevoelig onderwerp? Voor iemand die vanuit Nederland hier naartoe gekomen is en met mensen gesproken heeft. Kijk wat zij daarop antwoorden. Wat ik van jou wil weten, Natasha Gibbs, hoe is het gegaan, al die opnames voor de podcast? Oscar, bizar. Ik heb nog nooit zo hard gewerkt in mijn leven. Goed zo, goed zo. Ja, maar echt, mensen onderschatten überhaupt altijd hoe hard werken is op Curaçao als journalist. Dat is echt ongekend. Dus, is het harder dan werken in Nederland? Absoluut, absoluut. Ik denk dat je op Curaçao als journalist van zoveel markten thuis moet zijn. Je moet zo flexibel zijn. Je moet bewegen binnen een heel strakke gemeenschap waarbij iedereen kent elkaar. Je moet voelsprieten overal hebben. Nou, ik moest natuurlijk weer in die sfeer komen. Hier in Nederland kun je wat makkelijker binnen de anonimiteit opereren. In Nederland heb je ook voor bijna alles wel iemand anders. Een mannetje of een vrouwtje die dat kan doen. Op Curaçao moet je gewoon echt als journalist alles zelf doen. Nou kwam ik daar wel met mijn regisseur Judith Grobecker. Ik had een cameraman ook bij me, Chris de Geus. We hebben echt een geweldig team natuurlijk waar ik dit mee samen heb mogen doen.
Maar het was niet makkelijk. Het was echt binnen, we hebben er uiteindelijk 2 weken hebben we daar opgenomen. Gesprekken gevoerd. Die afspraken hadden we van tevoren natuurlijk al gemaakt. Dat was ook niet makkelijk. Het is echt een voorbereiding van maanden geweest. Al dan niet dik een jaar. En eenmaal op het eiland, ja, dan moet die trein gaan rollen. En dan moet je dus de mensen te spreken krijgen om dit verhaal uiteindelijk goed uit de verf te laten komen. Ben je erachter gekomen wat je wilde weten? Nee, eigenlijk, ja, hoe kan ik het goed zeggen? Hoe kan ik het goed formuleren? Kijk, als journalist ben je natuurlijk nooit verzadigd, dat weet jij. Je hebt altijd vragen die onbeantwoord blijven en waar je toch meer over zou willen weten. En dat is maar goed ook. Ik bedoel, anders is ons werk ook heel snel klaar. Maar ik heb wel meer duidelijkheid gekregen, met name over de emoties die liggen binnen deze zaak. En die emoties kunnen op allerlei vlakken heel hoog oplopen. Als het gaat bijvoorbeeld om de theorieën achter het motief van deze moord. Er zijn verschillende verhalen gaan er rond op het eiland. En wij Curaçaoënaars, ik zeg wij, want ik voel me daar heel erg verwant mee. Ik denk dat we ook wel, en dat is vaak in een kleine gemeenschap, we laten ons ook graag meevoeren natuurlijk door verschillende theorieën. Maar om ze dan zo sec naast elkaar te leggen en samen met de hoofdofficier van justitie, maar ook samen met andere journalisten en met mensen die er verstand van hebben, maar ook met de nabestaanden, te gaan kijken van waar ligt nou bewijs en waar niet? En hoe zit het? Dat geeft wel een breder en frisser beeld eigenlijk van de hele zaak. En het is ook al een tijdje geleden en er is heel veel gebeurd in de periode. Dus ja, ik heb wel veel antwoorden gekregen op vragen, absoluut. De podcastserie van Wiels de moordzaak zijn al vandaag te beluisteren bij BNN-VARA via de gratis NPO Luister app. Op die manier kunt u precies volgen wat zich allemaal nog voor kennis is gekomen over de moordzaak en met wie Natasha Gibbs allemaal heeft gesproken.